gaat het daar eigenlijk? Goed hoor. Ja? Dat lijkt me nou wel maar heen. Lijkt ook al, ja. Als dat stil met vertrouwen wel. Ja, dat is goed. Ik weet iets van Alice voor. Vruchtgebruik. Appel die der hond om uit te lokken, de mens die toch niet laten kunnen zelf. Zijn handen uit te steken en te blokken. De vrucht werd niet van dit komen. Maar het hoofd verloren van een mond. Die zaad via een kriekdrager rond. Appel die door een zon aan te draaien met de mens die de vrucht alleen maar zien. Dus de ogen van vaders die te zaaien, de zwieren van het werkelijk bestond. De mond moest eerst leren voor het verstaan. Die zelfs zien wil worden verklant. Appel heeft een schil soms zo hard als de plaats voor hoofden van mensen die die werkelijk wordt voeren. Door de buurt die alleen de eigen belang doorlaten. Het zweren ze dat ze het aandoen. Werden woorden aan rug verloren, de vrezen in al hun woorden. Appel, ze is per mensen in alles vergaan door de hoofden die beter weten kennen. Die beter weten kennen hadden. Hadden we geweten die er nul staan, om wat voor wereld er met de wind komt. Kernkop tegen ze aan die tak. Wat zou gebeuren dat die brak? Appel als bom kwam staan daaronder. De minst over de man die hij maakte met het verstaan dat men wist te bedoelen. Door de mond die sprak in het gebed. Vuur vliegt de duel, vrat van liegen, smoelen zoals in die lijst te zien. Appel in staal, rommelig oorsneden met het mes, maakte nooit met de snijden een hand die niet voelde wat ze deden. Om in eigen vlees te draaien, die de levens zal geloven, dat nam niet keer. Doe deze in de ogen dicht, als het niet ziet. Gewaarwording. Toen droeg de klomp, nou vaak schoen. Die nam de weg op zijn paard. Nou willen ze melk, doe maar citroen. De woorden vallen aan een paard. Nou is het passé, doe bronkies. Op vlakke vloer wordt het voor. Doe bij het billen, nou weer machines. Toch komen ze in steek naar hem toe. Doe waren ze dom. Nou hij is dat dit. Maar nog hij alweer het woord. Nou was het kind. Doe trek gemaskeerd. Modaal met de nijden bij het woord. Nou wees je steenveeg. Doe nog een wegweer. Een hoop meer als een tal tel niet met. Doe eerst voor woord. Nou wat discussieert. Geladen pak met Jan met de bed. Had het boerendienst al superrijregend. De pan wordt dan doorgekocht. Is het nou een grotere werkdraagsteken, die is geld gaat voor de niet op. De winsten worden hoog over hun. Belanden ergens al een balans. De emotie staat nooit werkelijk in ring, dus krijgen we weer die kans. Zoveel wedstrijden in de lidloop staan aans uit een span zo alleen. Dan kunnen ze al iets voor de loop open. Haakt het al, en nooit één alleen bedenkt. Volgens zo moeilijk voor de landen die op voor de kruk wordt. De naam hoeft al heel niet te veranderen.